Jordi, je loopt al een tijdje mee, een hoop meegemaakt ook bij FC Den Bosch en één carrière, maar dit moet toch weer nieuw zijn, lijkt me. Ja, het is zonde. Dus ik moet nog even laten bezinken. Ja, want ik doel natuurlijk op het moment dat de twee spelers van FC Den Bosch het veld uit moesten. En dat daardoor verlies je die wedstrijd gewoon. Ja, nee, ja, als je zelf al drie, ik denk dat we tweede helft een hele grote kans krijgen. En de eerste helft ook een paar, terwijl we eigenlijk niks weggeven. Ja, dan moet je jezelf belonen in plaats van telkens je achter, zoals nu in 85e minuut krijg je goal tegen volgens mij, als ik het goed heb. Terwijl als je zelf 3-1, 4-1 maakt, is er niks aan de hand. Maar dat gebeurt ook niet. Nee, het geloven en de strijd, dat was zeker wel dit keer. Ja, 100%. Ik denk ook dat het wel prima stond. En ja, iedereen die werkte keihard voor en heel de week werk je hier naartoe. En dan, ja, door zo'n moment verlies je die wedstrijd, dan kun je weer opnieuw beginnen. En dat is zonde. Wordt er nog niet moedeloos van? Nee, je moet gewoon elke week blijven vechten. En ja, het gaat vanzelf gaat het balletje de goede kant op rollen. Dan even naar jou, Jordi, want jij bent natuurlijk linksback. Als je weer terug op jouw positie. Nu zagen we je vandaag weer in het centrum. En ja, ik moet eerlijk zeggen, mij beviel dat wel. Ja, mij ook. Linksback, linkscentraal. Ja, ik moet eerlijk zeggen, linkscentraal heb je natuurlijk wat meer overzicht. Maar als linksback, ja, ik doe waar de trainer wil dat ik, waar hij wil dat ik ga spelen, daar speel ik. En of dat linksback is of linkscentraal, maakt niet zoveel uit. Denk je dat jouw personality, een stevige knokker, dat wel van belang is in de verdediging bij FC Den Bosch? Ja, ik denk wel dat ik iets uitstraal achterin. En ja, dat we, en zeker ook met het voetballende gedeelte vooral. Als we jou weer terugzien in de basis, dan is het voor jou goed. Links. Ja, waar ik voor het team nodig ben, daar sta ik. En als de trainer zegt van joh, ik kies voor Nick en voor Dylan volgende week, dan ga ik keihard vechten om er daarna weer in te staan. Maar ja, ik zorg gewoon dat ik voor het team nodig ben. Dankjewel. Wanneer en waar dat is. Dankjewel. Jack, ik kan me voorstellen dat je er moedeloos van wordt. En dan doe ik niet op de nederlaag of op de wedstrijd, maar op de beslissingen van de scheidsrechter. Of is dat te makkelijk? Nee, natuurlijk word ik daar moedeloos van. Maar goed, ik denk dat de reputatie van mij bij de scheidsrechter niet zo goed is. Alleen ja, ik denk nog steeds dat het een kapitale fout is van hem om twee spelers naar de zijkant te sturen. Nee, je zegt jouw reputatie, maar dat is natuurlijk heel lastig om dit soort wedstrijden om je reputatie op te krijgen. Ja, dat is ook zo en dat zal ook niet veranderen. Als ik zie dat ze deze beslissingen nemen, dan zal ik daarop reageren. Dus dat is het ook niet, maar het is wel een zuur moment. En kijk, ik heb net bij de spelers nog echt nagevraagd. Nick de Groot heeft eigenlijk direct aangegeven dat hij helemaal geen verzorging wou. Die is gaan zitten omdat hij kramp had. Maar ja, goed, Ryan Leijten werd op dat moment wel behandeld. Ook die gaf trouwens aan dat hij geen verzorging nodig had. Maar goed, de scheids heeft op dat moment Paul eigenlijk zijn al in het veld geroepen voor verzorging. En dan, dan is het officieel wel zo dat de speler eraf moet. Alleen, Nick de Groot die gaf sowieso aan dat hij geen verzorging nodig had. Cruciaal moment natuurlijk. Dan is het misschien ook makkelijk om te zeggen van ja, je hebt de kans af moeten maken. Ja, dat telt dan eigenlijk allemaal niet meer, hè? Ja, maar kijk. Kijk, het is heel zuur dat je die wedstrijd hierdoor verliest. Hè? Want het punt hadden we in handen en ik denk dat we meer verdiend hadden. Dus voetbal gaat ook om jezelf op een gegeven moment belonen door de kansen te maken die je krijgt. En die hebben we vandaag gehad. Maar ja, ik heb wel Den Bosch gezien die met passie gespeeld heeft. Die er een geweldige wedstrijd van gemaakt heeft. De strijd aangegaan is en te weinig heeft gekregen. En dan loop je helaas. Zijn net in de kleedkamer op een beetje gochme op het eind tegen een nederlaag aan. Ja, straks de selectie weer wat hebben. Mijn jongens nog wat blessures die worden weer fit. Nieuwe jongens worden fit, dan moet het toch wel meer mogelijk zijn. Denk je dat we gochme te krijgen? Ja, nee, maar kijk, we hebben een goede voorbereiding gehad. Vanaf de eerste wedstrijd hebben we wat tegenslagen gehad. Danny een keer ziek, Nico die niet kon spelen. Aanacht die geblesseerd is geraakt. Dat zijn allemaal bepalende spelers. Dat hebben we opgevangen en dat hebben we prima gedaan. Alleen, we zijn dan net niet goed genoeg om dit soort wedstrijden te winnen nog. Ik zie daar wel groei in en ik ben vooral blij dat we Evan en Faris erbij hebben. Ik denk dat dat onze selectie in ieder geval verbreedt. Ik ben blij dat Nicolai weer terug is na zijn blessure die in de tweede helft dan voor het eerst speelde. En als dan Ennis ook weer terug is en we alles fit hebben, dan hebben we gewoon een prima selectie en dan gaan wij resultaten halen. Daar ben ik niet zo bang voor. Alleen, tegen Roda, Almere en nu tegen PEC Zwolle doe je zelf een beetje tekort. ADO speel je een prima wedstrijd uit, dik verdiende 2-0. En ik vond Eindhoven ook wel verdiend hier winnen, alhoewel
daar startte gewoon heel slecht in de eerste helft vooral. Kun je hier nou beter mee omgaan, Jack? Nou, je goed hebt gespeeld en je verliest hem dan, of dat je wel slecht hebt gespeeld? Nee. Dat wordt echt een klote nacht vannacht. En dan ga je morgen weer terugkijken naar de situatie en heb ik het goed ingeschat. En kijk, het moeilijke was ook voor ons op het moment dat Nicky en Ryan gaan. Hè, we mochten nog maar één wisselen, dus toen moesten we weer Stan Maas terughalen. En gaan we Teun dan brengen, ja of nee? Nee, het wordt dan toch degene die in de laatste linie. En dat was allemaal klote. Maar dan ga je weer allemaal terugkijken en dan ga je, dan ga je die kaart eigenlijk... verwerken. Maar dat duurt nog wel even hoor, want dat mag gauw volgende week. Ik heb wel emotie na de wedstrijd en tijdens. Ja, snel die week overslaan dan weer gaan voetballen. Ja, nee, maar ja, kijk, weet je wat het is? We gaan maandag weer en vrijdag hebben we weer Dordrecht en dan moeten we er gewoon staan. En dan zijn we met z'n allen weer een stapje verder, denk ik. Dankjewel, Jack. Oké. Okay.